wielen opnieuw moeten verstaan en vertalen naar een eigentijdse, richtinggevende beginsel. En dat beginsel is het gemeenschappelijk goed. Zoals de Verenigde Staten ooit een morele horizon formuleerde in the pursuit of happiness, zo zou het nastreven van het gemeenschappelijk goed het gedeelde, richtinggevende beginsel van het koninkrijk kunnen worden. Niet slechts een juridische samenwerking, niet slechts een bestuurlijke constructie, maar een gemeenschap die zichzelf bewust organiseert rond het wederzijdse, menselijke waardigheid en gedeelde toekomst. Dames en heren, de Amerikaans-Joods filosoof Hannah Arendt beschrijft in haar indrukwekkend werk Between Past and Future iets fascinerends over grote historische omwentelingen. Zij schrijft dat de mensen die midden in de historische veranderingen leven, zelf de hoofdrolspelers, vaak nog niet precies weten welke diepere krachten hen werkelijk voortdrijven. Pas later begrijpt men welke ideeën, welke morele intuïties, welke bezielende idealen beslissend waren voor deze historische momenten. En hierbij wil ik even stilstaan bij de foto die misschien jullie allemaal integreert daarachter. Dit is een manifestatie gehouden in 1947 op Aruba. De heer in het wit daar is mijn grootvader en Eman. En deze manifestatie was opgeroepen om steun te betuigen voor de wens van Aruba voor een afzonderlijke status binnen het koninkrijk. Aruba behoorde toen tot het koloniaal systeem. Het was een onderhorig eiland onder Curaçao en de onderhorige eilanden. En Aruba wenste een afzonderlijke status waarbij wij een directe band zouden realiseren tussen Aruba en Nederland, los van Curaçao. Nou, die wens komt ook heel duidelijk naar voren op verschillende affiches, voorbereide affiches. Los van Curaçao door totale afscheiding, ook duidelijk een voorgemaakte affiche. Aruba 1 met Nederland. In die twee affiches zie je de beschrijving al van een toch best gecompliceerde constitutionele status, de afzonderlijke status. Maar, naar mijn gevoel, zegt deze foto ook iets meer. En dat is de drijvende kracht achter de gevoelens van het volk hier aanwezig. En dat is de niet voorbereide affiche waar staat Viva Aruba. Dat zijn de gevoelens die uiteindelijk deze beweging hebben gedragen. En het is mijn overtuiging dat ook binnen ons koninkrijk wij een belangrijke balans moeten zoeken tussen wat de rationele invulling is van onze koninkrijk en wat de emotionele appel is voor de reden waarom wij samen zijn. Dat is ook de stelling die ik vandaag hier wil verdedigen. Misschien bevinden wij ons vandaag opnieuw in zo'n historisch tussenmoment. Ook onze tijd zoekt naar een nieuwe morele horizon. Voor ons is het belangrijk om binnen de realiteiten van onze landen het gevoel te krijgen dat er een reden is voor het voortbestaan van het koninkrijk. A new reason why voor het koninkrijk. Toen president Abraham Lincoln midden in de Amerikaanse burgeroorlog in Gettysburg sprak, gaf hij niet slechts een juridische verdediging van de Unie. Hij gaf een morele betekenis aan het Amerikaans project. In nauwelijks enkele minuten sprak hij woorden die eeuwen later nog resoneerden. Government of the people, government by the people, for the people. Lincoln sprak niet over bureaucratie, niet over institutionele schema's. Hij sprak over een democratie die ten dienste moest staan van mensen, van hun waardigheid, van hun hoop, hun toekomst. Dat is precies wat grote politieke gemeenschap onderscheidt van louter administratieve constructies.